Na het succes van de Beach Party vorig jaar wordt dit jaar tijdens de seizoensopening in Merselo op 24 augustus de Foute Party georganiseerd. Trek je foutste outfit aan, ga los op je diepste guilty pleasures, zing mee met Gert Jansen en laat je beste dansmoves zien op de verlichte discovloer. Voor verdere informatie zie de website. Zalige zonden, een thema dat we ook wel als guilty pleasures kennen, wordt het voertuig dat deelnemers en toeschouwers over hun eigen grenzen zal trekken in het weekend van 24 en 25 augustus. Scheid aan de grens legt meer dan voorheen de nadruk op verbinding aan beide zijden van de Brabants-Limburgse grens. Want dat die grens overschreden mag worden, zowel door deelnemers als bezoekers, blijft een belangrijk doel van het tweejaarlijkse festival. Scheid aan de grens was al heel breed. Er was muziek, poëzie, theater, beeldende kunst. Maar het wordt nog breder met literatuur en wetenschap. De opening van Scheid aan de grens met als thema Zalige zonden start zaterdag 24 augustus om 1 uur met een drumspektakel met 100 drummers. Fietsen erin is op zaterdag 31 augustus hier bij Jachthaven Wansum. Op de achtergrond zie je het te liggen. Het evenement is voor iedereen toegankelijk. En natuurlijk mag ook iedereen meedoen. We willen vanaf 10 jaar toestaan, omdat het toch wel een beetje lom kan gaan. Iedereen tot de 18 jaar moet door middel van een ouder of een verzorger toestemming krijgen middels een formulier. Wij gaan hier vanaf het terras, vanaf deze hoogte, met een schans naar beneden. Dan krijg je een stuk vlak over het water door middel van pontons. Op het einde komt weer een kleine schans. En als je dan met de fiets door de lucht heen vliegt, is het de bedoeling dat je de bel aanraakt. En wie het snelste doet, die heeft gewonnen. En is het de bedoeling dat de fietsen gewone fietsen zijn? Nou, wij zorgen voor fietsen. Mensen mogen natuurlijk zelf ook een fiets meenemen. Versierde fiets is ook altijd welkom. Moeten wel opletten dat er niet te veel poespas aan zit, waardoor de veiligheid in gevaar komt wanneer alles in het water belandt. De deelnemers krijgen sowieso allemaal een reddingsvest en een helm op. Dat is gewoon verplicht. In het water zijn ook meerdere duikers aanwezig. Dus op het moment dat je fiets in het water valt en jij ook, kun jij fatsoenlijk naar de kant zwemmen en eruit. De duikers die zorgen ervoor dat de fiets uit het water gehaald wordt. Wat is er te doen en te zien voor de toeschouwers? Ja, een groot spektakel natuurlijk, want het is iedere keer spannend hoe diegene het er vanaf gaat brengen. We hebben de laatste keer meegemaakt dat er zelfs de fiets boven in de bel bleef hangen per ongeluk. Maar ja, dat is natuurlijk iets heel onverwacht. Buiten het spektakel op het water hebben wij hier ook heel de middag een frietwagen staan. En die blijft totdat iedereen genoeg gegeten heeft. En natuurlijk kunnen de bezoekers op het terras en op de dijk ook een drankje krijgen. We hebben een Facebookpagina aangemaakt, Fiets hem erin. Op die pagina staat ook een e-mailadres vermeld. Daar kun je op aanmelden. Je kunt je op de dag zelf ook nog aanmelden. We hopen natuurlijk op schitterend weer en op heel veel deelnemers, dus tot dan! Na de afwezigheid van een aantal jaren organiseert Venray Oldtimer City zondag 1 september wederom de nachtrit. Een rit die gaan van 120 kilometer die we starten vanaf de A73 de Robijnse Put. Een route van 120 kilometer waar we natuurlijk nog niet verklappen waar die naartoe gaat. Een route met een tussenstop en een aantal leuke behendigheidsproeven wat we ingebouwd hebben. Meer verklappen we niet. Afsluitend doen we het wel weer met een Engels ontbijt zoals dat de voorgaande sessies ook was. Opgeven kunt u zich nog steeds via Venray Oldtimer City en we hopen dat u het dit jaar ook weer daarvoor mogen begroeten. We zien u graag in Venray. Zaterdag 31 augustus begint het evenement in Holt-in-Smakt om 8 uur met een spectaculaire recordpoging. Namelijk de langste Polonaise ooit gelopen in de gemeente Venray. En daarna barst het live spektakel echt los. Want zangers en zangeressen uit Holthees en Smakt krijgen tijdens het dorpfeest de kans om in de huid te kruipen van een bekende artiest. Live begeleid door de rockband Jeopardy. Het wordt een waar spektakel. Zondag 25 augustus kunt u bij het Boshuis op Weverslo komen genieten van Annemieke Ruiten en Peter Winnen. 2 Venrayse artiesten met een heel eigen achtergrond en carrière. Beide van topniveau. Annemieke brengt haar eerste eigen liedjesprogramma Oevers en Peter Winnens voordracht zal over het universele gaan. Plus het gevecht tegen de natuur, de elementen en natuurlijk uiteindelijk het gevecht met jezelf.